Hey, welkom bij een nieuwe video. Mijn naam is Sabrina. Zoals je kan zien, heb ik hier eten. Mijn buik is al helemaal aan het knorren. Nee, dit is geen mukbang. Dit is eerder een Q&A, live update. Maar ik dacht, laat ik gewoon er iets bij doen. Dus ik ga onder het genot van overheerlijke sushi een aantal vragen beantwoorden. Jullie bijpraten, want ik had op Instagram eigenlijk gevraagd of jullie wat persoonlijke vragen hadden. Ik had niet zo lang geleden al een kleine live update gegeven van hoe het nou met me gaat. Wat er allemaal speelt in mijn leven. Maar het leek me ook wel leuk om een klein beetje openhartig met jullie te zijn. Dus vandaar dat ik deze video maak. Ik heb hier best wel een grote sushi box. Ik krijg het niet allemaal op. Ik wilde gewoon heel erg bescheiden en een klein beetje sushi bestellen. Maar dit is intens veel. We hebben tempura, zalm, komkommer. Dit smaakt zo ontzettend goed. Eerst even een kleine bodem voordat ik ga beginnen met de vragen. Laten we beginnen met een goede openingsvraag. Hoe gaat het nou met mij? Ja, het is heel erg gewoonlijk om deze vraag te beantwoorden met goed. En dat gaat op zich ook wel goed. Maar ik heb me beter gevoeld. Ik heb in een betere situatie gezeten. Ik denk dat iedereen op zijn eigen manier wel nu zoiets heeft van het gaat oké, maar het kan beter, weet je. Deze hele situatie is gewoon ook zo raar. Maar ik moet je zeggen, het gaat prima met mij. Ik doe gewoon de dingen die ik doe, maar ik merk dat het soms voor mij wel mentaal heel erg zwaar valt. Want ja, mentale gezondheid vind ik enorm belangrijk. Alleen, hoe kan ik... Ik vind het zo ontzettend lastig om over mijn gevoelens te praten. Niet per se dat ik het niet wil, maar ik krijg het gewoon heel moeilijk uit me. Dat is het meer. Hoe ik mijn leven nu een beetje aanpak, ik doe waar ik op dit moment zin in heb. En dat is niet dat ik hele gekke dingen ga doen, maar bijvoorbeeld als ik heel veel voor school moet doen, dan kijk ik waar ik op dit moment het meest behoefte aan heb of waar ik het meeste energie voor heb. En dat voer ik dan uit. En alles doe ik nu op mijn gemakje. Het liefst wil ik mijn opleiding nu binnen 2 jaar afronden. Want mijn opleiding duurt nog iets minder dan 2 jaar. Maar ik heb nu tegen mezelf gezegd, het is oké als je er langer over doet. Dus ik doe wat ik kan doen op dit moment. En meer dan je best kan je niet doen. Het zijn allemaal clichés, maar het is ook wel echt zo. Je moet goed voor jezelf zorgen, prioriteiten stellen. Hoe stom het misschien al klinkt, maar je moet gewoon lekker go with the flow gaan. Ik heb ook dagen ertussen zitten dat ik echt denk, ik heb zo geen zin om überhaupt dingen uit te gaan voeren. En heb ik alleen maar zin om in mijn bed te liggen, films en series te gaan kijken en that's it. Maar dat is ook gewoon oké, weet je. Zulke dagen zitten er ook tussen en die dagen moet je ook accepteren. En soms heb ik ook mental breakdowns. En dan ga ik lekker huilen. Het is oprecht goed om die emoties te voelen, die emoties te accepteren en ze uiteindelijk een plekje te geven. Ik vind het heerlijk om af en toe te huilen, echt. Het is echt een heel naar moment om een emotioneel wrak te zijn, maar het is goed om die emoties toe te laten. Zo'n uitgebreid antwoord voor zo'n simpele vraag. Wat ik er eigenlijk mee wil zeggen, het verschilt echt per dag hoe ik me voel en hoe het met me gaat. Vandaag heb ik een goede dag, want anders film ik niet. Ik film niet echt op slechte dagen, want dan heb ik ook geen zin om mezelf op te maken. Er fatsoenlijk uit te zien en voor de camera te gaan zitten. Maar vandaag is een prima dag. Iemand vraagt of ik tips voor een mental breakdown heb. Ik had het er net een beetje over. Maar accepteer dat moment. Wat ook heel erg fijn is, is om dingen op te schrijven. Voorheen was ik daar niet zo'n fan van. Maar door dingen op te schrijven, reflecteer je zo erg op het moment. En dan kan je het ook loslaten. Ik heb al sinds een tijdje een life coach. En wat zij mij heeft verteld, en wat ook heel goed helpt, is om jezelf elke dag 3 complimenten te geven. Het klinkt heel stom, maar sinds dat ik dit doe, merk ik dat ik gewoon zoveel vrolijker ben en mezelf zoveel meer waardeer. Dus dat is een hele goede tip om te doen. Hoe ga je om met stress? Stress is een factor die ik eigenlijk niet in mijn leven wil hebben.
Maar het is heel erg lastig om stressvolle momenten te voorkomen, want die komen er. Op dit moment ervaar ik ook best wel veel stress. En wat ik dan doe, ik zorg dat mijn leven zo geordend mogelijk is. Door rust in mijn hoofd te creëren, ervaar ik ook minder stress. Dus een planning, een opgeruimde kamer, geen overvolle agenda. Soms schrap ik ook activiteiten. Ik stel bijvoorbeeld minder belangrijke zaken uit. Stel, school is mijn nummer 1 prioriteit. Dan cancel ik alle sociale activiteiten. Ook al zijn die ook wel belangrijk, maar dan is dat minder belangrijk op dat moment. Dus om even tot de kern te komen, als ik heel veel stress ervaar, ga ik prioriteiten stellen. En naast dat zorg ik er ook voor dat ik dingen doe waarvan ik oplaad, waar ik energie van krijg, waardoor ik niet meer zoveel stress ervaar. Mediteren blijkt heel goed te helpen. Ik doe dat op dit moment nog niet, maar ik probeer wel heel erg op mijn ademhaling te letten. Als ik te gespannen ben, dan ga ik eventjes een minuutje heel goed ademen. En dan voel ik me wel wat rustiger. En ik ben op dit moment heel erg druk en chaotisch in mijn hoofd. Maar stap voor stap merk ik wel dat ik wat vrijer, wat rustiger kan leven. Wat ook wel een goed voorbeeld is, is mijn kamer. Mijn kamer straalt best wel rust uit vanwege de kleuren. Doordat mijn kamer een rustige omgeving is, word ik van binnen ook heel erg rustig. Ik zou er niet mee kunnen dealen als mijn kamer heel rommelig is, overal troepjes staat. Ik vind hoe mijn kamer nu uitziet, kijk, die zit alleen maar dit frame. Maar achter de camera is het best wel rommelig. Het is niet, het is geen puinhoop, maar het is rommelig. En daar kan ik dan weer niet tegen. Je omgeving is enorm beïnvloedbaar. Dus zorg gewoon dat je in een prettige omgeving leeft. En dat zie je dan weer terug op je doen en laten. Als ik heel erg overprikkeld ben, dan ervaar ik ook veel meer stress. Ben je bang om een burn-out te krijgen of denk je dat je er al in zit? Burn-out, ja. Tegenwoordig zien mensen een burn-out als een trend. Van, oh, ik ben een millennial, ik zit in een burn-out. Heel normaal. Maar het moet niet normaal gaan worden. Vorig jaar of 2 jaar geleden, ik hou het niet precies bij, maar toen liep ik tegen een burn-out aan. Ik was enorm overspannen. Ik ben dan weer zo'n eigenwijs die niet naar de huisarts wil gaan en niet met de psycholoog wil praten. Maar ik had wel alle symptomen. Mijn omgeving zei dat ik dat had en dat ik echt rustig aan moest doen. Ik heb boeken gelezen, psychologische boeken, waarin stond wanneer je overspannen bent en wanneer je een burn-out hebt. En alles kwam overeen en ik heb door die boeken is het wel wat beter gegaan met mij. Dus dat was fijn. Maar ik merk dat ik nog steeds heel veel werkdruk ervaar. En ik doe veel en dat weet ik, want als je het zo opnoemt, ik doe een fulltime studie. Ik werk parttime bij een winkel. Ik maak online content en daaronder valt YouTube, Instagram, betaalde samenwerkingen. Ik doe af en toe ook nog fotografieklussen voor andere merken. En dan heb ik nog een relatie, sociaal leven, mijn familie. En eigenlijk zou ik dingen moeten schrappen, maar dat kan ik niet. Daar ben ik heel eerlijk in. Dat vind ik zo lastig. Ik vind alles even belangrijk. En nu staat mijn sociale leven wel redelijk stil. Deels ook door de pandemie. Maar ik heb heel veel wat ik ook wil onderhouden. En daarnaast heb ik ook nog ambities om andere dingen uit te gaan voeren. Dus of ik nu een burn-out heb, nee, niet dat ik 1, 2, 3 zo kan bestempelen. Maar ik ben er wel mee bezig om het meer in balans te krijgen. En niet zo erg die werkdruk te ervaren. Dus dat komt allemaal wel goed. Daarom vind ik het ook fijn dat ik met een life coach praat. Psycholoog zou ook natuurlijk goed zijn, maar ik vind het voor nu helemaal prima zo. Maar ik denk dat de maatschappij waar we nu in leven ook heel veel invloed heeft. Want je ziet succesvolle mensen, waardoor je dan denkt van, oh, ik moet ook succesvol zijn. Ik moet meer, ik moet meer
kunnen en moet meer geld verdienen, moet meer bereiken in je leven. En eigenlijk zouden we dat niet zo moeten zien. Iedereen doet het op zijn of haar eigen manier en er is geen reden om te vergelijken. Maakt social media je onzeker? Ja. Ik kan daar heel kort over zijn. Soms word ik echt moe van het perfecte ideaalbeeld, schoonheidsbeeld. En als ik weet dat ik onzeker word van social media, dan ga ik er ook van af. Dan spendeer ik mijn tijd wel aan iets anders. Maar op dit moment volg ik alleen de mensen die mij inspiratie geven, waar ik die positiviteit uitstralen. Of kanalen die heel erg entertaining zijn. Ja, ik wil gewoon meer van de realiteit zien. Vandaar dat ik ook deze video maak en een beetje mijn persoonlijke insights met jullie deel. En wat het ook zo is met content, je filtert zelf wat jij wil publiceren. En dat is denk ik het gevaarlijke eraan. Je framet jezelf op een bepaalde manier. Net zoals dat ik ooit in 2012 mijn YouTube kanaal startte. Toen zette ik ook een versie van mezelf op het internet. Ik laat niet alles van mijn leven zien. Logisch, niemand doet dat. En sommige mensen zijn een personage online. Soms zie je het overduidelijk, want dan zijn ze gewoon een bepaalde type. Maar soms zie je het verschil niet tussen echt en nep. En ja, dat kan je onzeker maken. Maar het is en blijft oké dat je leuke momenten filtert. En dat je de leuke dingen met de rest van de wereld wil delen. Maar ik vind wel dat, ja, influencers transparant moeten zijn. Dat ze ook de minder leukere dingen kunnen delen. Zoals bepaalde gebeurtenissen die een bepaalde impact hebben gehad. Ik sta heel erg positief in het leven en dat wil ik ook blijven. Maar als het eventjes niet goed met me gaat, dan wil ik dat ook kunnen vertellen. En als het heel goed met me gaat, wil ik dat ook delen, weet je? Het punt waar ik eigenlijk naartoe wil gaan, is dat social media de juiste balans moet hebben. Mensen moeten geïnspireerd raken, blij worden van social media. Maar aan de andere kant moet het ook realistisch blijven. Iedereen deelt wel met bepaalde onzekerheden. Zelf ik ben onzeker. Het ligt heel erg aan het moment wanneer mijn onzekerheid een rol speelt. Soms ben ik onzeker over mijn uiterlijk. Soms ben ik onzeker over bepaalde activiteiten die ik uitvoer. Soms ben ik onzeker over opdrachten die ik inlever. Het kan echt van alles zijn. Ook met mijn life coach hebben we het over mijn onzekerheden. Ik ben er nu ook mee bezig om steviger in mijn schoenen te staan. En het is heel erg lastig. Want je onzekerheid is ergens door ontstaan. En ik weet waar mijn onzekerheid vandaan komt. Als ik terugdenk naar vroeger, zijn er zoveel momenten geweest die hebben gestimuleerd dat ik slecht over mezelf ging denken. Dat ik me niet goed genoeg voelde. Ik werd gepest. Ik werd niet geaccepteerd. En dat is gewoon flink kut. Het is heel menselijk om onzeker te zijn. Kijk, af en toe onzeker zijn is prima, maar je moet niet 90% van de tijd onzeker zijn. En ik heb ook al eens momenten dat ik onzeker ben over mijn uiterlijk. Ik heb een periode gehad dat ik echt super fit was. Ik sportte echt enorm veel. Lette heel erg op mijn voeding. Maar de afgelopen paar jaar ben ik een beetje aangekomen. En dat hoeft niet per se iets negatiefs te zijn, maar ik schrok ervan. En toen accepteerde ik mijn lichaam niet echt, maar ik probeer nu. Het heeft tijd nodig, maar ik probeer nu elke dag iets meer van mezelf te gaan houden en mezelf te accepteren. Hoe ik ben, hoe ik eruit zie. En de ene dag gaat het beter, dan denk ik, I'm feeling myself. En de andere dag denk ik, oh, waarom ben ik zo? Maar ja, ik denk dat je echt moet leren om jezelf niet met anderen te vergelijken. Iedereen is mooi op zijn of haar eigen manier. Ik zeg dat nu tegen jullie, maar ik moet dat ook tegen mezelf zeggen. Ik heb daar een spiegel, dus kijk elke dag in de spiegel en zeg van, je mag er zijn, je ziet er goed uit, ik ben trots op je. Ik zei al eerder in deze video dat ik elke dag 3 complimenten opschrijf in een boekje.
En door dat te doen word ik ook steeds een beetje zelfverzekerder. En dingen kunnen niet binnen één dag veranderen. Het kost echt tijd. Ieder stapje helpt. Ik heb nog zoveel meer vragen die ik eigenlijk wil beantwoorden, maar dan wordt deze video zo ontzettend lang. Ik vind het ook leuk om regelmatig live te gaan op Instagram. Dan hou ik ook een Q&A en dan kan ik gewoon veel langer praten en uitgebreider over bepaalde onderwerpen hebben. Want nu spring ik een beetje van hak op de tak, behandel ik dit onderwerp en dan weer dat onderwerp. Misschien had ik beter deze video één onderwerp kunnen geven. Ja, soms is het gewoon leuk om een beetje bij te kletsen over het leven, hoe ik over bepaalde dingen denk. Dus mocht je het leuk vinden als ik hier verder op inga, laat het dan vooral weten. Andere input is ook van harte welkom. Ik ga nog één sushi stukje nemen en dan zet ik het in de koelkast. En mijn bed zit helemaal onder de sojasaus. Ik dacht dat dit een goed idee was om mijn sushi op zo'n dienblad te plaatsen. Maar zelfs dat is geen succes. Ik wil jullie bedanken voor het kijken en hopelijk tot de volgende keer.